Waarom denken sommige mannen dat het een belediging voor mij is als je tegen mij zegt, daarom ben je single? Ik ben bewust single, ik heb bewust geen kinderen. Ik heb bewust een kat genomen, zodat ik niet alleen ben. Toch? Kijk mijn katje, mijn babytje. Ik doe dingen bewust. Dus wanneer mensen me bevragen of verwijten, kan ik er precies uitleggen waarom ik dingen wel en niet doe. Een aanval van ik ben single omdat jij denkt dat ik bepaalde dingen mis of omdat ik niet humble genoeg ben of dat ik te veel praat en goede vrouwen praten niet. I don't care. Het maakt mij echt niet uit wat wie ook van mij vindt. Ik heb het allemaal losgelaten. Weet je wat dat met mij doet? Ik voel me vrij. Ik voel me mezelf. Ik mag zelf keuzes maken en niks wat ik doe heeft met niemand anders te maken. Dat vind ik zo grappig. Dus wanneer ik dingen doe en jij vindt dat ik, zoals ik nu ben, ervoor zorgt dat er geen man is die van me zou kunnen houden. En waar is dat op gebaseerd? Op je eigen beeld, op jouw eigen zelfbeeld. Want jij denkt dat iedere man zoals jij is, toch? Iedere man onzeker wordt van een sterke vrouw die weet wat ze wil, die weet wie ze is, die zich geen shit laat vertellen door geen enkele man. Al is die man haar vader.